Corona. Corona. Welkom bij een nieuwe aflevering van Plooipraat. Deze keer gaat het door Ierpelofte film. Corona. Teststraat. Corona. Vaccin. Dit hier doe ik zelf ik mijn Ierpelofte film in Jorwet. Dit is mijn script. En jullie hebben wij weer een repetitie, dus dit gaan we even zien. Hallo. Zo, aangekomen op locatie. Ik doe dit hier dus voor het eerst maar. En ik speel hier bellen. Ze zijn net met te houden, ze drinken fiesta volop. Die rolbuizen. Ik zie ze wanneer. Waar binnen jou en waar binnen wij nou? Mijn naam is Joke Christ en we binnen hier nou een stukje braaklezen terrein, want we binnen de scène aan het oefenen voor de Benny-Ierpelofspul. En ik zit in het artistiek team en hou me goed bezig met de regie. Oké, dus binnen bij het Benny Ierpelofspul. Superleuk. Ja, bouwvakkers, ik weet net hoe zo het binnen was. Ze binnen nog druk rond repeteren, want dit hier maakt Benny Ierpelofspul een film. Ja, heel wichtig. Alleen is koptewijs blauw, dit waait de eerste kamer dat de CO2 meter wie dit het hut klonk. Heel naast van wieuw, ding. Wat is een Ierpeloft? Ja, een Ierpeloft is eigenlijk, is eigenlijk een toneelstuk, was Dorst, maar dan in de boetenlucht eigenlijk. En wij doen het dan specifiek voor BM, maar dat ken ik ook. Gewoon van grote mensen. Het Ierpelofspul is ontstaan ongeveer 20 jaar toen deze circuitour die van Jorwet naar beneden gevallen is. Toen het de meesten van Jorwet hebben opnieuw opgebouwd. En om daar, om te herinnering, dus nou elke keer hier een Ierpeloft. En dat spelen ze dan in deze tuin, de notaristuin van Jorwet. Maar daar ben ik nog volle meer Ierpelofspul op oren plakken in Friesland. Maar dit hier, doe ik helemaal mee. Zit er ooit een spultje van? Nee, zelf niet weet. Ik ben ondiep. Ja, je kunt heel goed onder die. Hoe was het? Een weerspultje. Nou, doeg! Nou, de repetitie zit erop. Gong goed. Ik hoef zelfs net volle shenlitten, want ja, het was nog wel een beetje spannend. Oh, sorry. Maar nou, dan hebben we even mooi zien hoe het gaat. Dan zei Isabeau, los, hier komen. Nee, net wel, los, stoppen, stop, hier komen. Wacht even. Los, hier komen. Nee, net waar. Houd, stoppen. Haha, hier, pat, stropwerkje. Ja, meer van dat soort dingen. Ierpelofspul, nou dat is dus Fries. En dat weet ik altijd spelen in het Fries, maar je bent Nederlands. Dus hoe doe je dat? Ja, ik ga de tekst nu gewoon heel vaak teruglezen. En dan kun je automatisch weer Fries praten en zo. Dus. Ja, het gaat eigenlijk automatisch, want ja, ik ben niet Friestalig, maar als je dan je Friese tekst krijgt en je leest het een paar keer en je gaat het oefenen, dan komt het er steeds beter in. Ik heb zelf mooi die rond Benny Ierpelofspul. Ben de baas. Shit. Dit ben ik speel Tosca. En ook even een stukje weer opzien van de film. Als er het dit dan. Ja. Nou, heel erg leuk om bij rond te zijn. Ik vind dat ik het nog best prima die heb, maar wel gewoon heel raar. Leuk! Is het net moeilijk met Ben? Want Ben ken ik wel een beetje drok, enthousiast wezen. Juist daarom is het zo mooi. Zij hebben nog de eerlijkheid van het moment. Dus ze hebben soms ook hele mooie ideeën. Dit hier ik screum met de band. En ik vind dat de charme. Dat is een band die misschien in de klas normaal drok is, of als droksjongen wordt. Nou echt werkelijk bij de sterren van de hemel spelen in Jost bij het Benny Ierpeloft. En zelf ik iets deel zet waarvan het hij nooit, of zij nooit dacht dat hij dat vader kon krijgen. Nou, het is superleuk om even te zien bij het Benny Ierpeloft. En nou, het Ierpeloft is vanzelfs een prachtige Frieske traditie. Dus kom zeker even zien. En nou ja, dan wie dat hem van deze week alweer. Vergeet net te liken, te abonneren. Deel de video met al die vrienden. En zie ik je volgende keer weer. Doeg!